We moeten van het gas af, maar we hoeven gelukkig niet weer aan de turf. 100 jaar geleden was turf nog een belangrijke brandstof. Enkele heren van het veen maakten er in Zuidoost-Friesland veel geld mee. Voor de arbeiders die ze in dienst hadden was het bittere armoede. Vaak moesten ze hun levensmiddelen ook nog bij de veenbazen kopen tegen te hoge prijzen. De misstanden in de vervening droegen bij aan de opkomst van het socialisme in Zuidoost-Friesland. Hier zien we hoe een vracht turf wordt afgeleverd bij een boerderij. En hier hoe een Makkemer visser met turf de oven onder een groot vat opstookt om daarin zijn netten te tanen. Tanen was een manier om zeilen, netten of touw te conserveren. De taan werd gemaakt van boombast en ging schimmel en verrotting tegen.